Dan gaan we met de tweede poging, dames en heren. De deelnemers gaan opnieuw naar het startvak. Paarden draaien de baan op. Paarden draaien de baan op. Start gevallen. Vlag is naar beneden. Uco de Verge aan de binnenkant is goed weg. Toen is Joao ook. Maar er zijn twee paarden die het nog sneller kunnen. Jeroen Offringa heeft de leiding genomen met zijn nummer 2. Aan de buitenkant staat hij onder druk van Sunsea of Careless. En die gaat de leiding overnemen. Sunsea of Careless. Daarachter op de tweede plaats ligt Ulysse de Jodrep. En daarachter gaat aan de buitenkant nu een deelnemer heel hard naar voren. Dat is Tim Spiel. Nee, dat is niet Tim Spiel. Dat is de nummer 4. Dat is Valet Das. En die is goed weggekomen uit de banden. Dat was niet de verwachting. De verwachting was dat dat een beetje moeilijker zou gaan. Maar Valet Das is uitstekend begonnen. En zo komen de paarden in de rechte lijn voor de tribune. Valet Das wordt ingeparkeerd. In het tweede spoor aan de relingzijde wordt de leiding nu overgenomen door het nummer 3 van Tunis Shuan. Valet Das wordt de nieuwe leider. Valet Das neemt over. Tunis Shuan plaats 2. Derde plaats van Sunsea of Careless. Vierde is Uco de Verge. Daarachter komt aan de buitenkant Tabin Dupré naar voren. Kijk even de start van het veld. Victor Star ligt op dit moment laatste en Tim Spiel 2 na laatste. Zijn de beide veelgespeelde paarden. Die moeten nog wat meters gaan goedmaken, maar Tim Spiel laat zich brengen. Althans, dat is de bedoeling. Gerrit de Jong moet dat gaan doen. Maar Gerrit de Jong kijkt zelf ook tegen een klein achterstandje aan. En zo gaan de paarden de rechte lijn overzijde in. Valet Das leidt. Valet Das, ze passeren het startpunt. Daarachter op plaats 2, Tunis Shuan. Derde is Uco de Verge. Vierde Sunsea of Careless. Vijfde plaats Tabin Dupré. Zesde aan de buitenkant gaat nu weer een plaatsje opschuiven. Dat is lastig te zien. Uragami is dat. Uragami, daar komt aan de buitenkant ook Tim Spiel wat verder naar voren schuiven. En Victor Staar gaat achter hem aan. Henk Grift heeft de rug genomen van Rick Ebbingen. Onder het motto, als Ebbingen die koers wil winnen, dan gaat hij vanzelf naar voren. En dan brengt hij mij ook wel. En dat is slim bekeken. Zo gaan de paarden de linkerbocht door. Komen zo meteen de rechte lijn voor de tribune in. En aan de buitenkant gaat Uco de Verge de leider nu echt opzoeken. Leider is nog altijd Valet Das. Daar komt door het derde spoor inderdaad Tim Spiel naar voren. Daarachteraan gaat nu Victor Star. Victor Star gaat achter Tim Spiel aan. En zo gaan de paarden de rechte lijn voor de tribune door. Tim Spiel loopt in een paar stappen het hele veld voorbij. Victor Star moet een beetje gemotiveerd worden. Die denkt bij zichzelf ook, waar is die Tim Spiel ineens gebleven? Nou, Tim Spiel ligt inmiddels vooraan. Zo gaan ze de laatste ronde in. Tim Spiel aan de buitenkant gaat Driedik naar voren. Victor Star. En zo gaan ze de rechterbocht in. Tim Spiel pakt al gelijk wat afstand. Die pakt 2-3 lengte. Nummer 2, onregelmatig. Nummer 2. De twee is eruit. Die ging niet goed genoeg meer. En zo gaan de paarden de rechte lijn overzijde in. Tim Spiel heeft een lengte of 3-4 voorsprong genomen. Tweede plaats is voor Valet Das. Daarachter op plaats 3 aan de relingzijde Tunis Shuan. En zo gaan de paarden de rechte lijn overzijde door. Wie gaat Tim Spiel nog terughalen? Eigenlijk kan Tim Spiel dat alleen zelf doen als hij het niet meer af zou maken. Maar dan ziet het niet naar uit. Tim Spiel op weg naar de laatste bocht. Tim Spiel. Uitgeschakeld nummer 1. Galop nummer 1. Daar gaat de een er ook uit. En zo gaan ze de laatste bocht in. En de voorsprong groeit voor Tim Spiel. Tim Spiel heeft nu een lengte of 4-5 voorsprong. Inmiddels is hij halverwege de Tjarda-bocht. En het is Tim Spiel die leidt. Tweede plaats Valet Das. Derde Tunis Shuan. Dan een tijdje niets. En aan de buitenzijde proberen ze wel dichterbij te komen. Uragami gaat naar plaats 4. Maar het gaat moeizaam. Sunsea of Careless ligt vijfde. Zo zijn ze in de laatste rechte lijn. De voorsprong wordt kleiner voor Tim Spiel. Tim Spiel, daar komt Valet Das aan de buitenzijde. Valet Das gaat het nog wel even proberen. Postumus probeert het. De kampioen kijkt opzij, kijkt superieur opzij en wint hem heel makkelijk. De 11, de 4, de 3. 11, 4, 3 en dan de 5 voorlopig.